Op een ei waard er tijdens de Aroene Ierwiksel en mee inzet in Noordoost-Friesland. Het ging om relatief lietse excessen, maar daar winnen de busjes die je normaal bij rellen als voetbalwedstrijden joggen, weer onwijzig. Over het algemeen wie het een prachtige Ierwiksel, maar op sommige plakken ging het net zat men het van tevoren uitdacht hie. Psycholoog Karen Rosier daarover. Het is natuurlijk sowieso met oud en nieuw al een soort traditie van we gaan met z'n allen leuk in een groepje. Hier kabiet schieten, hartstikke mooi. En over het algemeen gaat dat natuurlijk prima en gaat het allemaal in harmonie. Maar er zijn altijd mensen die voor het rellen gaan en die zijn er altijd wel geweest en die waren er dit jaar ook weer. Liekse als mooi het betalen voetbal in Nederland. Heel veel mensen genieten van het voetbal, maar er is een hele lietse categorie die meent dat broekt worden maat om rotzooi te skoppen. En die mensen vind ik heel moeilijk te bereiken voor u als oerhiet, want die loeken hun nergens wat van, die hebben capuchontjes over de eigen. Als je dat als een groepje doet en je bent anoniem en je hebt het idee van ik kan dit maken. Op een gegeven moment ga je met z'n allen en dan handel je niet meer als individu, maar dan handel je als groep. En dan, het is net of mensen dan de verantwoordelijkheid een beetje weg kunnen schuiven naar hij deed het ook. In Verwert ging het de nacht voor de Ierwiksel mis en rekken een agent verwoenen. Tijdens de Ierwiksel kwam de mobiele eenheid te plak in Kalmersweg, Twieslerheide en Marm, maar hoefde uiteindelijk net in te griepen, zat zij de nacht daarvoor wel in Verwert ingrepen ha. Wij bezieken daar vanuit de positieve insteek zo volle mogelijk rond te gaan om te branden wat ze maar willen, altijd maar veilig is. Maar er is een categorie lietse groep mensen die meent dat het juist leuk is en traditie is om krijg het wat het eigenlijk net kent om denk ik mogelijk wat uit te lokken. Bijvoorbeeld met ME, want er bent toch wat spanning en sensatiezoekers bij die dat ik wel mooi vinden. Maar de ME-inzetten in Noordoost-Friesland, bad dat nou echt zo'n corona? Als wat voor tinkmechanismen zit erachter? Wiels de criminaliteitscijfers weer omrennen, valt het wel op dat de ME-inzet met oud en nij net nij meer is. En mensen kunnen alles opzoeken. Hè? Ze zijn meteen live aanwezig bij wat er gebeurt. Dus het valt ook steeds meer op. En dat is ook hoe ons brein werkt. We hebben een bepaalde aandachtspannen. En als je het hebt over aandacht en selectieve aandacht. Als je dan op social media die dingen voorbij ziet komen, dan lijkt het ook steeds heftiger te worden. Het is op zich natuurlijk wel ernstig, want het is onacceptabel wat er gebeurt. En aan de andere kant is het ook goed om te beseffen dat er ook de meeste dingen wel goed gaan. En dat de meeste mensen deugen en dat dit excessen zijn die niet zo vaak voorkomen.